Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over mijn marktbeeld, want de nieuwsbrief gaat vandaag niet uit of later uit, maar ik denk dat hij niet uitgaat. Ik heb een technisch probleem op de server, heel de weekend aan gewerkt, maar we zijn er niet uitgekomen en we moeten nu wachten tot de technici op kantoor zijn. Alleen het kantoor is in Amerika, dus het is mogelijk pas vanmiddag als ze niet ook in Europa een kantoor hebben. Dat bedrijf waar ik de server van huur. Dus vandaag geen nieuwsbrief, daarom de marktbeeld een keertje op video. Nou ja, dat moet ik maar eens proberen. Ik ga het hebben over het volgende, het lunchwebinar vanmiddag om 12:30. Dan ga ik hebben over een Amerikaans bedrijf wat auto-onderdelen verkoopt. En de omzet is flink aan het toenemen. Koers-winstverhouding dit jaar 150, volgend jaar iets van 18. En ja, dan moet je daar toch eens naar kijken van, is dat interessant? Gaan we het over hebben om 12:30. Op de website www.beursbox.nl staat de link naar de webinar, het is gratis. De daling van de edelmetalen in vrijdag. Er is echt een forse daling geweest. Ik geloof dat zilver meer dan 6,5% gedaald is in waarde. Waar komt dat vandaan? Ook goud fors omlaag, procenten omlaag. Nou, er zijn twee dingen waar ik denk dat dat de meest logische zaak is. Eén is de winstname. Het is natuurlijk al een tijdje heel erg goed gegaan met goud- en zilverprijzen. Het tweede is, de ECB heeft de rente met 0,25% doen dalen. En dan denk je, ja, nou dat is toch wat? Ja, dat is ook zo. Maar beleggers overdrijven altijd. Het is echt hollen of stilstaan. Als ze dan beginnen, oh ja, nee, ik ga verkopen, dan hollen ze allemaal door de uitgang. Maar op dat moment zijn er heel weinig mensen die willen kopen. Ja, en dan zie je die koers kelderen. Dus dat heeft alles te maken met het feit dat iedereen dan op dat moment denkt van, nou ja, dan wacht ik het af of ik wil verkopen. En er niemand is die zegt, ja, tegen die prijs wil ik het wel hebben. En terecht, ik zou ook dan op dat moment zeggen van, ja, dan wil ik wel kopen, maar met 7% korting. Nou, dat is dus afgelopen vrijdag gelukt. De vraag is natuurlijk, is dit een gouden kans om dan te kopen? Want je krijgt 7% korting. Of ja, gaat het nog verder? Ja, dat weten we natuurlijk van tevoren nooit. Maar ik denk dat de argumenten voor een stijgende goud- en zilverprijs vrij sterk zijn. En dat wordt niet veranderd door een 0,25% rentedaling. Dus vandaar dat ik zoiets heb van, nou, ik zie het eerder als een kans dan dat de koersen echt structureel en blijvend fors lager gaan. Logischerwijze is dit gewoon een overdrijving omlaag en zien we de komende dagen weer dat het weer aantrekt. We gaan het zien. Er is een Apple-event wat vandaag gaat beginnen, het WWDC 2024. En WWDC staat voor Worldwide Developers Event. Waar staat C voor? Conference. Ja, dat is een event. Waar het om gaat is dat Apple daar gaat laten weten. Tim Cook, de CEO, die zal beginnen met zijn speech en dan gaat het van start. Apple laat weten hoe ze met AI zullen gaan omgaan. En wat wij dus als consumenten kunnen verwachten van toepassingen die Apple via hun producten aan ons gaan verkopen. Daar heeft één manager al gezegd, het wordt fantastisch. Dus de bar ligt vrij hoog. Men wil het toch wel behoorlijk ophypen. Maar dan moeten ze ook echt leveren. En ja, ik ben benieuwd. Tot nu toe is Apple toch wat achtergebleven hoor. Als we gaan kijken. Natuurlijk de laatste iPhones hebben een AI-toepassing. Dat is waar, maar dat heeft Samsung ook. Dus ja, en is het dan zoveel wat er aan AI-toepassingen opzet? Ik denk dat dat wel meevalt. Dus in die zin moet Apple toch echt wel iets laten zien. En ik ben er wel benieuwd naar. Een ander punt wat ik over wil hebben zijn de energiecontracten. In Nederland, met name in Nederland, want daar weet ik dan veel van, is het zo dat vorig jaar de energieleveranciers hebben gezegd, nou je mag weer contracten gaan afnemen. En dat kon zijn 1, 2 en soms een 3-jarig contract. En heel veel consumenten, waaronder ik, hebben dat ook gedaan. En achteraf bezien was dat te vroeg. Je had beter kunnen wachten, want ja, dan had je een veel lagere prijs gehad. En ik betaal nu veel te veel voor mijn energie. Nou, dat is jammer. Maar aan de andere kant heb ik wel het voordeel dat ik een zekerheid heb. Wat er ook gaat gebeuren aankomende jaar. Ik betaal dat, dus ik weet dat. Daarnaast is er voor de houders van zonnepanelen eigenlijk een voordeel te noemen. En ik heb zonnepanelen.
Namelijk is het geval dat in Nederland de terugleverboete is ingevoerd door de leveranciers. Als jij te veel levert, dan ga je 11 cent betalen voor iedere kilowattuur wat jij hebt geleverd. Dus je hebt zonnepanelen, je levert stroom, daar betaal je dan 11 cent voor als je die stroom zelf niet afneemt. Degenen die een vast contract hebben, die betalen dat niet. En dat scheelt zo'n gemiddeld genomen 200 tot 300 euro per jaar. Ja, dat is dan ook wat je gemiddeld genomen meer betaalt door die hogere energieprijs. Dus het compenseert elkaar mooi. Loop je contract af, ja, dan loop je wel tegen die boete op. En dan moet je wel die 200 tot 300 euro extra gaan betalen. Dat is de gemiddelde prijs. Ik zit veel hoger, maar dat is de gemiddelde prijs die je dan moet betalen. Dus dat is dan even een punt. Dat doet mij er dan toch wel aan denken. Ik heb nog een jaar te gaan. Ik heb nog een jaar om voor te bereiden wat ik dan volgend jaar wil hebben. En als ik zo vrij aan het fantaseren ben, dan heb ik zoiets, dan wil ik volgend jaar een thuisbatterij. En ik wil software hebben die dan automatisch mijn panelen uitschakelt als ik ga terugleveren. Boven wat ik al heb opgeslagen in mijn batterij. En dan terugleveren, dat wil ik dat hij dat stopt. Want dan heeft dat weinig zin. En dan zit ik te overwegen om dan misschien een extra batterij, een tweedehands, zo'n oude EV, vanuit een autobatterij te gebruiken om extra op te slaan. Maar ja, ik wil in ieder geval software hebben die automatisch mijn panelen uitschakelt op het moment dat ik terugkrijg te leveren. Daar wil ik het voor nu bij houden. Heb jij nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk op belletje, krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. En die hoop ik dan vandaag, morgen waarschijnlijk niet, want morgen heb ik geen stroom. Dus dan morgen zal er waarschijnlijk geen nieuwsbrief zijn, want ik heb hier stroomstoringen. Het gaat hier even wat minder technisch gezien. Maar dan in ieder geval woensdag ben ik weer met nieuwsbrieven. Maar schrijf dus in op de nieuwsbrief, dan krijg je die in ieder geval woensdag. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe! Sorry Tom, sorry dat ik je onderbreek. Eventjes tussendoor, Peter Meijburg hier. Ik heb een belangrijke mededeling voor jouw kijkers die beleggen in aandelen, opties, turbosprinters, noem maar op. Mensen, als jullie niet langer in de valkuilen willen trappen die de grote jongens voor ons opzetten elke dag, check dan mijn online training Technische Analyse. 17 heel toegankelijke video's met praktische tips waar je meteen mee aan de slag kan. Dus wil je meer rendement uit de beurs halen? Klik op de link onder deze video. Dag!